Sinterklaas is hier vliegensvlug vanuit de Zaanse Schans naar Oostburg gekomen. Samen met alle kinderen gaat hij hier een feestje vieren. Ik heb een mooie hond. Jongen, alles goed met je? U bent helemaal uit deze twee. Ja, inderdaad. Staat net in de kamer. De Koeka, ja. Ja, daar staat er nog in Sinterklaas. Sinterklaas, we gaan nog vlug wat doen hè, met de kinderen. Ja. Dag Sinterklaas. Hoe was uw reis in Spanje? Mijn reis van Spanje naar hier moet ik zeggen, het was goed. Ja, een kleine kink in de kabel kregen we bijna nog. Het was nog eventjes een beetje, ja, waar gaan we aankomen dit jaar in Nederland? Maar het was heel vlug gebeurd en ik moet zeggen, alles is weer op zijn pootjes terechtgekomen. Hè? Ja. En wat is er dan gebeurd? Nou ja, gebeurd. Er is gelukkig niks gebeurd, want ja, daar waren we toch wel een klein beetje bang voor. Maar dat zijn ook paniekzaaiers, die mensen. En we komen voor de kleine kinderen. En de kleine kinderen die hebben het geweldig naar hun zin gehad. En als die het naar hun zin hebben, heb ik het ook naar mijn zin. Dus het was een fantastische dag. Ja. Wat zit er eigenlijk in uw geheimzinnige kerst? Ja, als ik dat nu al een beetje tegen jou ga vertellen, ik weet zeker jou een beetje kennende, jij kan heel moeilijk je mond houden. Dus ja, iedereen dacht in het begin dat ik er zelf in ging leggen. Nee, daar heb ik een verrassing in. Maar die ga ik pas op 5 december bekendmaken. Dus we wachten nog even mee. Dus jou moet ik nog een beetje in spanning laten, hè. Waar zijn die handjes? Ik wil ze zien. Al links naar rechts, zo hoog en bovendien. Ja, ik ben heel benieuwd wat ik niet. Cadeautjes ingepakt, Ja, zeker. pepernoten gebakken, marsepein gemaakt, we hebben alles gedaan. Hierop ben je al bekend, stamp met je voeten, je handen in de zij. Ik ben en wie ben jij? Hallo allemaal, wat fijn dat je er bent. Wat vindt u van de gemeente Sluis? Nou, de gemeente Sluis moeten ze elk jaar zeggen, die ontvangen we met open armen. Het verbaast me wel dat ik elk jaar dezelfde wethouder krijg. Ik krijg er al een beetje band mee, meneer Wertman, Jacques met de voornaam, dat vind ik een fantastische meneer. Maar ik zou ook wel eens graag de burgemeester willen hebben, mevrouw Vermu. En de andere burgemeester daarvoor heb ik ook helaas niet gezien. Dus wie weet, ja, ik heb ze in Bressels vanmiddag gezien, mevrouw Vermu, maar ik zou ze ook in Oostburg wel eens willen zien. Ja, dus dat is een kleine wens van. Hoeveel pakjes nemen jullie eigenlijk mee op de stoomboot? Nou, dat is eigenlijk heel makkelijk. Bellen we naar het CBS, dat is het Centraal Bureau voor de Statistiek. En dan vragen we hoeveel kinderen er zijn. En ja, gemiddeld maal 1,5, 2. En ja, de rest moet er een beetje bijgekocht worden, hè, door wie dan ook. Ja, en zo doen we dat. Maar we hadden dit jaar pakjesboot 12 hadden we niet genoeg aan. We hadden pakjesboot 18 hebben we ook maar ingezet van het jaar. Ja, het wordt steeds een grotere happening. Zijn alle letters al ingepakt? Ja, je hebt wel heel goed naar het Sinterklaasjournaal gekeken, hè. Ja, ik weet het, alle chocoladeletters zijn weer inmiddels uitgepakt zelfs. En nou hebben ze gisteren net nog eventjes, ja, een intredende Piet, een beginneling, die hebben ze zijn muts afgepakt omdat de hoofdpiet dacht dat hij allemaal uitgepakt had. Nou, dat is niet zo. Ik ga je nou al vertellen, die kreeg een mooie muts van mij cadeau, hoor. Dus dat wordt allemaal opgelost. Nou, dankjewel voor dit leuke interview. Nou, heel graag gedaan. En zullen we dan nog afsluiten dat jij een mooi Sinterklaasliedje voor mij zingt?
was een topfeestje. Fijn dat Sinterklaas weer in Nederland is. En nu gauw je schoen zetten. Ik vond het zelf superleuk en hoop jullie ook. Tot ziens!